Welkom naar prettige feestdagen. Het is de week of de 20 tot 26. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. In deze week van kerst, heleboel dingen gebeurt. Jullie tweelingvrouw gaat even stevig in je schoenen. Je pakt een jong stiermaker of steenbok dat creëert some sort of a fraud. Je winsten en je droom komt uit omdat mensen recognize dat een jong stiermaker of steenbok zit te liggen en bedriegen. De outcomes van de week is dat een emotionele situatie is nou tot een eind. Jullie maakmensen zijn blij. Omdat jullie maakmensen hebben gemerkt dat een crave hebben gecreëerd heleboel chaos in je family, rond je leven. Jullie maakmensen is blij. Je bent niet verdrietig. Je bent zoiets als, ik ben blij dat ik deze relatie, deze huwelijk, deze situatie is nou tot een eind gekomen. Het was zeer stress. Ik geef een leven op heel veel stress. Is hoe je zegt, jullie tweeling was in some sort of a relatie met een crave. Deze crave levert heel veel stress op. Deze crave heeft een heleboel geheim. Je bent blij dat eindelijk je bent af van deze crave. Sommige van jullie tweelingen hadden gewoon schijnheilig gehouden. Zoals dingen was goed. Je recognize dat dingen was niet goed. So, jullie vrouw komt achter some sort of a fraud. En het is een situatie waar jullie mannen, je vrouw heeft some sort of a fraud gecreëerd. En geven het is zoals je vrouw heeft een heleboel geld opgelegd en zet het in je jongkind bankrekening. En mensen is nou achtergekomen wat is gebeurd. Sommige van jullie hebben some sort of rechtszaken waar je zit te vechten voor je kind. En je krijgt full custody van je kind. En dat is best wel goed. Problematische situatie komt op met moeder en kinderen in deze week. Jullie tweelingvrouw komt achter wat een viskrevel scorpion heeft gedaan. Wat een jong stiermaker of steenbok heeft gedaan tegen je kind. En mensen is nou van op de hoogte en kan recognize wat is gebeurd. Heleboel zorgen in de week over familielid, kinderen. Familielid en kinderen. Maar ik zie dat jullie krijgen hulp om de problematische situatie op te lossen. Dus heleboel tweeling maakt veel zorgen. Heleboel tweeling dat was in een relatie met een crave. Ik zie dat je bent blij dat de relatie of de huwelijk is nou tot een einde. Omdat je recognize daar is geen genezing voor deze situatie, deze relatie of deze huwelijk was zeer stressvol. Je recognize het is nou tot een eind gekomen. Je bent blij daarom. De verdriet is nou over en jullie jullie tweeling gaat heleboel geld even terugkrijgen. Dat is best wel goed. Soms soort of zorgen met soms soort of papier is nou over. Geen nieuw start is hier voor een crave. Some sort of a problematic situatie opgeleverd. Dat een crave heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Een crave moet jullie tweeling heleboel geld even gaan terugbetalen. Ook sommige van jullie een crave moeten heleboel geld gaan terugbetalen aan een steenbokvrouw voor wat zij heeft gedaan tegen de steenbokvrouw en haar kind. Documentatie en informatie is nou boven water gekomen. Communicatie is duidelijk. En ik zie dat jullie tweelingvrouw zit een situatie te resolven voor je kinderen. En een problematische situatie achter jou om te blijven. Jullie tweelingvrouw hou vast van dekens doordat jullie tweelingvrouw probeert heleboel geld van een crave terug te gaan geven aan een steenbok voor iets wat mensen hebben gedaan tegen een steenbok. Heleboel van jullie mannen worden verrast over wat je kindmoeder heeft gedaan. Heleboel communicatie tussen je kinderen en de moeder komt even boven water. Mensen nou recognize wat een jong stiermaker of steenbok heeft gedaan. Zorgen voor deze jong stier. Het komt op als een stier. Voor heleboel van jullie is een stier en een maag. Een stier en een maag hebben soms soort of oneerlijk spelletje gecreëerd. En nou, het is nou boven water gekomen.
De nieuwe start, een heleboel geld komt terug. Dus dat is goed. Een heleboel van jullie wat je wil voor kerst kan je het krijgen. Emotional situatie dat je hebt mee te maken. Je bracht het tot het eind. Je besluiten. Het is de week voor kerst. En deze situatie nip ik in de butt nou. Ik snap het wel. Weet je, is goed. Ik kom achter nou, omdat heel veel mensen komen achter dat daar was some sort of een geheimhouden tegen jullie tweeling. Dat was on dat jullie was niet van op de hoogte. Heleboel geheimhouden. En dat is de moon in weeskal. Dus dat was geheimhouden met weeskal is legal issue. Weeskal is legal issue wat de kreef had. En het is zo, het is mensen gaat even aan jullie tweeling vertel echt wie een kreef is. En doordat je gaat echt een direct eind maken aan some sort of a connectie met de kreef. En je bent zo, het says, oh, ik was dus zo lang, ik had deze push nodig om deze beslissing te maken. Dus, heleboel van jullie komen achter een fraud dat een jong stiermaker of steenbok heeft, jong maag of stiermaker of steenbok heeft gedaan. Je winst en je droom is nou in vervulling omdat dit wordt rechtgezet. Dus het is zeer positief. Dus eind van emotie, het is een goede kerstweek voor jullie. Je wordt succesvol overkomen. Mensen nou recognize wat de zus of een broer heeft gedaan. Door iets wat de zus of een broer of iets wat een kreef en een vis heeft gedaan, krijg jullie tweeling geluk. Help komt in voor jullie tweeling om some sort of a problematic financial situatie met een kreef weg te werken. Dus dat is best wel goed. Dus geniet hiervan. Het is een krachtige week. Namaste. Tot volgende keer.